Even kijken of er iemand al is. Ik sta hier voor een Egyptisch restaurant en hier verkopen ze koshari. Ik ga uitzoeken wat de ingrediënten ervan zijn en hoe het wordt gemaakt. Goeiedag. Ja. Bent u de kok? Ja, ik ben de kok en de eigenaar van dit restaurant. Wat is uw droom om, om een restaurant te beginnen? Ja, ik vind het altijd leuk om mensen te laten proeven wat ik lekker vind, Egyptisch eten. En kookte u vroeger ook koshari? Ik begon als eerst met rijst, want dat was makkelijk staan. We eten rijst iedere dag. Dan kan mijn moeder de rest doen. En toen ik ouder word, mocht ik dan meer doen. Dus ik ging de pasta maken. En als ik dan wat ouder ben, dan maak ik linzen. Wat zit er ook alweer allemaal in? Het was tomatensaus, rijst, macaroni, linzen, kikkererwten en gebakken uitjes. Ja, dat zit allemaal in. Waar komen de ingrediënten eigenlijk vandaan? In Egypte gebruiken wij de tomaten vanuit Egypte, de Egyptische rijst. En pasta die komt af en toe ook uit Italië. Soms hebben we onze eigen pasta. Linzen verbouwen wij zelf, dus we hebben ook Egyptische linzen. Kikkererwten ook. En gebakken uitjes maken we het zelf. Is koshari een traditioneel gerecht? Ja, het is een traditioneel gerecht en iedereen kent het in Egypte en je kan het overal krijgen. We hebben restaurants alleen voor koshari. Koshari voor Egypte lijkt een beetje op frietjes voor Nederlanders. Overal te verkrijgen met verschillende recepten, met verschillende afmetingen, met verschillende smaken. En ieder huis kan koshari maken, alleen is het heel ingewikkeld met veel dingen tegelijk. Dus mensen gaan het voor het gemak gewoon kopen bij op straat of een restaurant in de buurt. Wie heeft eigenlijk de koshari bedacht? Het is niet door één persoon bedacht, het is meer ontwikkeld. Dus het begon met een Indisch gerecht, rijst en linzen. En dan kwam daarna de pasta. De Egyptenaren vinden tomaten en komijn lekker. Dus die hebben hun eigen saus overheen gegooid. En daar is de koshari. Egypte en India waren toen al kolonie van de Engelsen. En die hebben ze dan het eten van India naar Egypte gebracht. En Egyptisch eten naar India gebracht. Waarom is het zo populair, koshari? Het is, alle ingrediënten zijn altijd aanwezig. Het is heel makkelijk te bereiden. En ook alle gelovigen kunnen dat eten. Koptische christenen kunnen dat altijd eten. Ook als zij vasten. Dan mochten ze, ook geen dierlijke producten eten, toch? Klopt. Welke andere traditionele gerechten zijn er? We hebben in Egypte heel bekend foel. Dat is dan tuinbonen, gedroogd en gekookt. En dan eet hij in een broodje met een beetje tahini saus, een beetje groente. Heel lekker. En zijn er nog andere? Je hebt heel veel. Je hebt hawashi. Dat is een broodje gehakt met heel veel kruiden. En falafel. We hebben ook falafel. Van tuinbonen. Elke keer als ik in Egypte ben, dan eet ik heel vaak foel en falafel. Ja, in de ochtend, in de middag? Nee, elke dag in de ochtend. In de ochtend. Ik krijg ook van mijn moeder altijd falafel in de ochtend. Wat kook je ouders hier voor je? Mijn vader kookt soms pasta of macaroni. Mijn moeder kookt verschillende Egyptische gerechten. Ze heeft gisteren heeft ze kip met olijven en een aardappel en met saus. En soms maakt ze ook toetjes. En mijn favoriete wat ze maakt is baklava. Lekker. En wat is uw favoriete toetje? Mijn favoriete toetje is rijstdessert. We noemen dat rozeblabben. En dat is rijst, melk en een beetje vanille, een beetje kokos en een beetje rozijnen. Ja, eerlijk. Ik heb lekker gegeten. Vergeleken met die van mijn moeder is het eigenlijk even lekker. Nu kunnen de andere klanten komen.